De vishal die in 2013, als dat is, door de Japanse overheid werd geschonken aan Suriname, dat heeft er geruime tijd stilgestaan vanwege uiteenlopende actoren. En nu zal dat worden gegeven aan personen uit 3 inheemse dorpen. Daarover spraken wij met marktmeester Gautam Dhanai, die aangeeft dat het een pilotproject is. De standhouders uit de dorpen zullen het voorlopig niet betalen. Het is een pilot en gaandeweg hoe dit allemaal verloopt zal dan het besluit worden genomen. Aan de tekortkomingen, verlichting, andere zaken wordt er dus nu gewerkt, zegt de marktmeester. In 2013, 14 was dit speciaal gedoneerd door de Japanse overheid. Toch? En uiteindelijk hadden we die mensen van de oude viszaal die daar binnen gingen verkopen, hadden we hier gebruikt om te verkopen. Maar je ziet dat de banken waar men moest verkopen, eigenlijk zijn niet zodanig geplaatst dat iedereen kon verkopen. Dus wat was er gaan gebeuren? De mensen die voorin gingen verkopen, die gingen eerder verkopen en de mensen die achterin waren, die bleven met hun vis. Uiteindelijk hebben ze gevraagd om weer naar de oude vishal te gaan. Omdat men ziet van het vloer, die was ook niet zo, het was een slipgevaar. Toch? En wanneer er water ging vallen en zo, was er een slipgevaar. En uiteindelijk hebben ze gevraagd aan de toenmalige marktmeester dat ze terug wilden gaan naar hun oude vishal. Ze hebben weer die oude vishal gerenoveerd. Ze hebben die banken, want alles was ook daar verslechterd. Ze hebben nieuwe banken daar geplaatst en iedereen van die vishal zijn nu naar binnen gegaan. Deze vishal nu was gewoon leeg en men dacht van de toenmalige marktmeester had andere plannen hier. Dus hij zou hier een groothandel doen en dan zou hij groenten van hier naar de Franse kant sturen. Maar dat is ook niet gebeurd. Maar toen ik hier kwam heb ik een ander plan bedacht hier met de vishal. We hebben ook inheemsen, Maneganis, die van TBT, van Pikinsaron en van Bigi Poika komen vanuit helemaal van Westen naar hier, naar Paramaribo om te verkopen. En wat is er? Wanneer ze komen, dan waren ze bij Frisa Markt voorin, gingen ze hun vis en producten verkopen. In de zon, in het onhygiënisch daar, toch? Wind en weer, in de zon gingen ze daar verkopen. Heb ik gezegd van nee, we hebben een vishal hier. Waarom kunnen die mensen niet hier komen om hun goederen, om hun vis te verkopen? We hebben gesproken met de inheemsen daar, vergaderd met de kapiteins en met de basjas. En uiteindelijk is TBT gekomen. TBT is nu meer dan een jaar hier binnen. Ze vinden het goed, de accommodatie is goed. Overdag, banken zijn, dus zij zijn hier. Maar de vraag was, hoe is het met die andere dorpen? Want Pikisaro is ook daar, Bigi Poika is daar. En uiteindelijk hebben we samen, omdat nu, je ziet het, Frisa Markt, we willen daar nu niet dat mensen daar voor de markt moeten verkopen. De politie haalt iedereen weg. Daarbinnen is een situatie waar die mensen eigenlijk niet willen verkopen. Dus ik had een vishal hier en ik heb vergaderd met de basjas van Pikisaron, Bigi Poika, die weigeren nog, want ze waren een van de dagen in de media zelf, zeggen van dat ze niet hier willen komen. Maar uiteindelijk, kijk, we zijn in Paramaribo, we respecteren alle districten, maar hier is er ook wet en regel. We zijn ook wet en regel verbonden. We willen ook dat die mensen hygiënisch verkopen. Die mensen die ook kopen, die moeten ook gezond kopen en niet ziek worden. Wij moeten hier ervoor zorgen dat wanneer die mensen van Sipaliwini, de Westen, hier komen, dat ze ook zekerheid hebben. Dat wil zeggen dat ze een plaats hebben om te verkopen en ook een goede plaats. Net als die andere marktventers die ook een goede ruimte hebben, een goede plaats hebben om te verkopen. Die, ook de mensen van Sipaliwini, die inheemsen, hebben ook hetzelfde recht hier in Suriname om ook goed te verkopen. Daarom heb ik gedacht samen met de basjas om alle dorpen van de inheemsen die in de Paramaribo willen komen verkopen, dat dit ruimte hier beschikbaar is voor hun. Ze komen hier verkopen, maar meneer Ganesh, ze betalen niet. Ze komen hier binnen, ze verkopen, ze betalen nog niet. Want ik vind van, laten we die mensen eerst accommoderen, kijken en zien van hoe het hier gaat. En daarna gaan we kijken van wat klein, als ze ook dezelfde tarief kunnen betalen. Maar we hebben die mensen hier laten verkopen zonder enige betaling. Ze komen met hun bus naar binnen, laden, lossen, ze doen hier binnen en dan gaan ze weer naar buiten. Dus vanaf zaterdag, ik ga zien, er zijn borden geplaatst. Die
tafels worden straks ook geverfd. Die mensen komen zo om te verven. We willen een goede accommodatie hier hebben. Overdag, ijsfabriek hier, water hier. Dus dat die mensen ook het gevoel geven. We willen die mensen ook het gevoel geven dat jullie ook dezelfde rechten hebben als die mensen hier in de stad of die mensen die hier verkopen. Dus vanaf morgen, zaterdag, komen al de inheemsen hier. Dat het TBT, Pikisaro, Bigi Poika, allemaal gaan hier komen verkopen. En gaan ze alleen op de zaterdag verkopen? Nee, we hebben ook gesproken, Pikisaro en TBT, die gaan maandag, woensdag en zaterdag hier zijn. Het hangt af van de verkoop en hoeveel vis ze brengen vandaar. Je ziet, ze hebben altijd zoetwatervis daar, maar ook ze zijn afhankelijk van het vangst, afhankelijk van wat ze daar planten en zo. Dus als ze veel voorraad hebben, gaan ze elke dag komen, maar het is alleen op de woensdag en zaterdag dat men hier in de vishal gaat zijn. En wanneer gaan ze dan moeten betalen? Laat me even, het is een proef. U weet altijd, wanneer je een proef draait, moeten we ook de ruimte hebben en ook de ruimte geven om te kijken van, want er kan ook andere dingen komen wat ik meer moet doen. Want wanneer ze beginnen al te verkopen, weet je van dat er dingen gaan komen om te zeggen van, hey, dat moet nog gebeuren, dit moet nog gebeuren. En als ik compleet hier ben, alles wat ze vragen dat ik heb gedaan, dan gaan we vanaf januari even zitten en zeggen van, hey, hoe die andere 2025 cent betalen, gaan ze ook 2025 cent betalen per dag per meter. Ja, maar toen we in de COVID-periode hadden, heer Danai, toen had u wat dingen hier ingelast, maar dat was ook vanwege COVID. En een van de zaken waaraan u dacht toen, was op de zondag, dat er hier een zondagse markt zou komen, maar dat zou dan voorin zijn. Ja, dat project gaat niet door. Kijk, meneer Genis, we hebben ook met de DC gesproken, dit is commissaris Ricardo Bhola. Het is heel mooi, we hadden een mooie planning. Op de zondag is Paramaribo helemaal stil. Toch? Mensen gaan van verre om groenten te kopen, helemaal naar zondagmarkt van Paspanica, helemaal naar Kwata. Waarom konden we niet hier zelf in Paramaribo, waar een markt is, op de zondag openstellen? Ook op straat, toch? Konden we net als de straatafsluiting voor de markt, zouden we ook een zondagmarkt hebben. Ik heb het gedurfd om te doen, maar een bepaalde actoren zijn gaan spelen, net als een kerk daar. Ook mensen die hier verkopen, hebben mij gezegd, marktmeester, we verkopen 6 dagen in een week. Zondag is mijn dag, laat me even 1 dag rusten. Anderen die hier verkopen ook bij de zondagmarkten, bij Kwata en Paspanica. Was ook een probleem. Dus wat is er gaan gebeuren? Op den duur had ik allemaal groenten hier op de markt en eten. Maar ik had geen vis, ik had geen vlees hier op de markt die men ging op de zondag ging verkopen. En u weet het, meneer Genis, wanneer mensen van verre komen om in de markt om groenten te kopen, willen ze compleet alles hebben. Dat wil zeggen, ze willen ook vis hebben, ze willen ook vlees hebben. En dat was gemist. Dan? En gaandeweg, de mensen die kleren ook boven gingen verkopen, die stak van, hey, ik ben 6 dagen in de markt, zondag is mijn rustdag. Anderen gingen naar de kerk, zondag is een kerk. Een hele groep ging naar de kerk, zondagse kerk. Dus het aantal actoren ging meespelen. We hadden ook plannen om de Chinezen vandaar te brengen op zondagmarkt. Ik had de ruimte geboden dat de Chinezen ook in de markt hier konden verkopen op de zondag. Dus er waren een aantal gesprekken, maar hoe ik wilde, hoe die andere markten was, zo wilde ik ook hier hebben. Het is mij nog niet gelukt. Ik heb weer met deze gesprek gehad van deze luister. Laten we op de laatste zondag van de maand proberen om activiteiten te ontplooien in de binnenstad. Binnenstad, markten. Dan laten we even vergaderen met de winkeliers, met de marktventers. Dat op de laatste zondag van de maand, laten we de binnenstad Paramaribo een beetje leven geven. Mensen zijn thuis, mensen zijn vrij, men kan niet ergens gaan. Dus laten we iets organiseren in de binnenstad. Met de markt ermee, dat de mensen toch ergens kunnen gaan om te eten, om de zondag, dat ze toch een plaats hebben waar ze een beetje naar uit huis gaan. Dus die plannen zijn er. Ik heb nog gisteren met de districtcommissaris gesproken over de laatste zondag van de maand. Laten we iets doen voor Paramaribo, mensen in Paramaribo, daarbuiten ook, toch, voor de toeristen, dat ook op zondag, dat we iets kunnen betekenen voor hun.